Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Jouw Debaga Cultuur TV speciaal voor jou hier op kantoor studio. En natuurlijk, Teuda Kondre, dat we Taktori, ook samen met de heer King. En natuurlijk niemand minder dan... Beta. Beta, ook Beta hier in de studio. Ja mensen, er gebeurt zoveel. En natuurlijk, Sarepsa, Tori Mustaki. We zijn er om te praten. En hoe is chef taki hè? En mensen, if je consaf taki, comments de, en de zomaar comments de, hè? Maar de heer King is hier, is ready, standby. Want amatak jong tori de, en de zomaar niet bel Culturo TV Unele. En natuurlijk, Beta, de man himself. Oké, de heer King, hoe was het voor u? Awiki Psa Fago? Mi mag paro dito. Ja, tuurlijk. Barang asal fana malir misalnya, wispo de fra abrawatra. Misda abrawatra ma morawatra de. Me bar alasma ma bigi odi nasrana. Ja. Oké. En Beta? Nou, vrij rustig. Ja, relatief rustig in relatieve zin. Maar met bar ala de strana bigi odi. Onze diaspora in de hele cultuurfamilie. In Nederland, in België, in Suriname, in Amerika, New York. Ja toch, met baru allemaal odi, een hele Surinaamse bevolking. Ja, Ude. Ude, alweer Koru, maar dat houdt ons niet tegen. Nee. Ja, zo, iets van Koru Wedoro. Oké, Tori Spang, no boy. Meer reken seksa, bauta, bauta na demorama, no Brunsi. Hoeveel seksa no na Brunsi drap in sana? Meneer King, je begint. Nou, atori bransi, mateu elakara maranasa, meyer ala so tori fama, en de morgen span tori samen hier van mana, tori samen Oostburg en Chakadorsi. Daarom met ik altijd teme taki, me arkisa tramai taki man die ab morgen verstaan morgen meer. En samen Oostburg taki, maar daar, ayer Brunswijk geschiedenis, ook al vergeten want Brunswijk na morgen bigi verradering zijn na mani verraden a blakabere. Na man die vernietigen a blakabere in het binnenland. Na man die zorgt dat a blakabere die moest nyana nga money van regering. E podema in het parlement stemt dat nee unowani aan Euroko. Dus als aan voor Brunswijk, alle de volgers van mij vragen maar voor een street van elkaar. Ik kan tegen naar de barra, ik de tegen naar misa takon lo Brunswijk. Misa delo ben, want daar ben compassie naar parlement, sabi toch? Afro de a enemies na. Fosis mari bingi bara. Ja, amana machtron vice-president, amana machtron die sada president misal amana machtron madama befeti zogenaamd takamait democratie kombaka. Dan wala mala be jij gegaan toch. En nou na sa mij doen, na voor gek aan mij hoor blaka bere drapen. Dat zogenaamd hij voor hoogveiligheid genstreefd. Als dat precies zei ze want en dan gaan zijn 4 handen op 1 buik en de 2 buiken op 1 buik. Want die 4,5 jaar lang amana aan mij roko. Alles aan zegt zijn raad van minister. Amma sabi dat amma stem foto. Na no ineens dan toelasten we in vertrouwd aan.
You know, chamino, say no go ponum go maya. Brunswijk, me brada. You think Eldoro. Baskis different ba. Toen we het met regi bas, maar die zie. Me no kreeg jaren bas, want you na moro die verrader no minderi. Ai. Dat is de hele. naar je mening, beter je volgt als aan zo. Nou, mijn volg als aan principe zo. Nou, ik ben niet al te geïnteresseerd in vicepresident Brunswijk. Ik gun hem, hij is VP van het land Suriname. Toch, hij is democratisch gekozen geworden. Ik gun hem. Maar ik zou wel persoonlijk graag liever iemand anders willen hebben als VP. Maar ik gun hem en ik heb respect voor de functie als vicepresident. De ambt vicepresident. Dus ja. Maar samen takje, like va abigi brada die stakje. Asan nego bung ina binnenland schreef je. En ja, ik had wel verwacht dat als vicepresident dat je bent van het achterland, je vertegenwoordigt het achterland van Suriname. Dus dat je echt zou opkomen voor ze. In plaats dat je zou strooien met een beetje geld, een paar honderden euro's, no? SRD, ja, toch? In plaats ibe doe dit aan dat hij dan betreft had je gezorgd voor stabiele onderwijs, boottransport, de middelen zeg maar, veiligheid, alla dit aan maar medische toestanden. Dus ja, ik had dat wel tenminste verwacht. En about het andere gebeuren, een app dat hij ontvangt, een app van een of ander jeje, zoals u heeft aangegeven, toch, bij een persconferentie, alvorens de aanvang van de Raad van Ministers. Dus ja, nou, ik zou zeggen, laat het OM het onderzoeken, toch, we weten allemaal dat het OM gekleurd is, toch, het is publieksgeheim, dus laat het OM het onderzoeken, maar feit is 25 mei 2025. Ik wil geen VP Brunswijk hebben, ik wil ook geen Santokje hebben. Ik gun ze 5 jaar, laten ze rustig zitten volk, maar hierna is het ook genoeg. Oké, duidelijke taal. Het is gebeurd nou dat Brunswijk voor dat abisemo voor. Dat was aan niveau. Brada, kom er heel uit. Zodra je elkaar aan Brunswijk, mina ja dan want die man straat alleen maar onkunde uit. En ja, mina mag tak want libisma doen, want nou libisma no doen. Iedereen op zijn eigen niveau. Maar Brunswijk, brada, wat die man uitvrikt in het land, is gewoon abnormaal. Nou, even een vraag. Hij moet zijn karaman voor verhoor toch? De man een jere apistorie, maar dat nog. Maar naar VP. Ja, maar daarom ik me reageer op aan is want jij bent VP. Ja. De ambt van VP. Mijn broer dat if you every in le fabas naar dat kierbas. Was bij brieven in een rechterlijke macht dat nou doe ik maar zelfs dan rappen. Ze spreken recht naar eer en geweten. En dan die mij zijn carrière zijn dat jongen. Inogo, lekker naar de Baarstraat. Inogo, dat je verhoogt je veiligheid. Hallo. Mijn vraag is. Hij staat niet boven de wet. Natuurlijk niet. Nou, niemand staat boven de wet. Niemand. Maar ja, Luko, kijk, laat me ook eerlijk zeggen. Schoenmaker hou je bij je lees. Me anoa jurist, me anoa econoom. Je mag me alles vragen wat economie betreft. Toch, maar wat betreft juridische zaken, me nog trangen als zodanig. Ik kan ax me op change of handelsrecht, maar wat betreft strafrecht aan de zaan, mino tranga. Oké, duidelijk. Maar ik heb dat bijvoorbeeld minego, in nog contact me, de Brussel dat nou, dat is zijn standpunt. De VP maar dat jou inspecteur nog kon karmi. Nee, maar brada, nog vergis je er buiten, want dat kan ik go. Buiten verschijnt is alla. Ja, maar bedoel, amano go nee, maar dat bij dat laatste punt toch. Dat is maar dat jongen brada. Als we zijn maar doen. Dus is dat mijn bribi. Dan moet dat je toch. Maar kan de Brussel zien dat jongen, als hij die ziet, niet nog gewoon met, maar zie zat samen baas. Als je laat. Dan maar ik jou minego. Als je laat. Nou, van mij vind ik een manier go dat amal laat ik bouwen. De matak die mat bar bij bron. In begin naar die view. Dus if me takken van aan de andere kant begrijp ik de regering zei de man tak de man ons roto bouwt want ja.
die baas uitvaart voor baas. Hoe je aanhang voor baas. Dan ik denk dat in op die hok sa imek gi baas dape naar minasap van de karapres dape. Een militaire ziekenhuis. Een militair ziekenhuis dat ibo sorotama dape dat om met beveiliging ibo poti dag en dag. Maar you aan baas, is dat toch baas na baas, is dat toch? Maar look naar Chibara, aan van vast. Maar hij is van dat ik veroordeling van man bij de rommel. Want minister het feit dat ik naar een jurist toe. Maar als je veroordeelt een man, dan mag je niet vissen. Dat zijn toe. In tekama toch? In tekama, je denkt tekama sweep. Tekama de charama go straks toch. Maar je doet dat hij, zogenaamd horen maar achter de barada, sa onokis score in de rechter. Maar een sansta de hun die staan niet is edo. De blakke barada is ribi en zomaar is ribi den. Morgen voor nono. Na Brunswijk, Ronnie Brunswijk is ribi no. Ronnie Brunswijk na ik met mijn familie en de rest mag kijken. En om weer takken. De bigibra in het binnenland schrijft takken. De man voor een trastam. De man schrijft takken. Dit is Ronnie nooit moro. De Europa na de nou saben. Binnenland nou saben. Nou de foto mij barda Ronnie brekone. Waktu aku neskap dalam ko si pakone. Eens don jara kroon sin de drap. Oké, mooi. Maar if you go as far as the bono de na kondre. Walo maar bij voorspellen geren dan. Amang sroto alamano de bauta. Brunsi. Suma dete. Wat is de man? Tek brunsi puru. Dat suma de. Suma. Lugu mina sabi arama de mantaki den dede bigi farans ibe sap somo bede ana aso wana de bigi jungle commando na si Brunswijk tok. Ube yera fakel tok ana civil of na civil. No, mina sabi. Amana ngari di barat. No. Ama bere tweede man fu ana Brunswijk tok. Maar mana dede vroeg want mana de tak morok falek sani. Ama betijden man. Dat staan in haar brillen. Brillen? Ja toch? Ja, ama ja. betijden man begin in de regering taki sumoan kan moeilijk bas dat we er op staan want mine tak poru. Maar dan drapen en de begin varom. Suma want ama be de leiti fu Brunswijk. Ama be de leiti fu Brunswijk ja. Dat look fa ana famanis ne ana Belfort Berigeri. Belfort Berigeri betaki toch. Na man papa Belfort. Patamanan ti brila ama no sumaka Brunswijk. Ah, i bril betof. Ja, maar brillen keukba. Ja, bril keukba. No, man is van manu dede. Maar van kortstandig ziekbed, dus ja. No, man is van manu dede. Eigenlijk ala, eigenlijk de ministerie. Je poeden denken naar een kortstandig ziekbed. Met middenwezen van Brunswijk. Nee, niet kwalijk aan, maar een spoorstrefstrevi. Maar een spoor. Oké, bon. Hoe volg je de actualiteiten de laatste dag? Zapali op? Nou, als ik volg de actualiteiten de laatste dag, dan loop gewoon hoe de radicaal pienso tide na zonde bakar na onde in Rotterdam. Dus ja, alweer kouru pienso. Dus hoe de pienso radicaal met een presse fire. Het gaat niet. Het gaat niet goed in Suriname. Het conjunctuurbeleid slecht. Conjunctuurbeleid heel erg slecht. Werkloosheid, armoede, ja, het hele kettingeffect en alles eromheen. En we hebben een president die zijn kop gewoon in het zand steekt met een struisvogel en zegt het gaat goed en hij komt op een politiek podium en die man houdt zich alleen bezig met een politiek agenda en die komt uitleggen dat hij het land heeft hersteld. Nou, if men kwam vergelijking. Chan zegt hij heeft het land opgebouwd. Ik zie hier ontwikkeling. Bouta zegt hij heeft het land opgebouwd en ik zie daar wel ontwikkeling. Er zijn scholen gebouwd, er zijn bruggen gebouwd. Hij heeft gewerkt aan de infrastructuur. Hij heeft gewerkt aan de medische zorg. Hij heeft gewerkt aan alles en nog wat. Toch? Dan heeft Bouta het land niet meer opgebouwd. Dan heeft Bouta het land gewoon, hoe zeg je het, perfect gemaakt. Want als dit opbouwen is voor Santoki, dan zeg ik van ja, dan mag je wel opstappen hoor. Want ja, het gaat gewoon niet goed. Het gaat gewoon niet goed. Die man is gewoon, die man heeft gewoon lak aan het volk. Helemaal, dus die man maakt zich van geen enkel opzicht druk omtrent het volk. Het is gewoon ikke en de rest mag stikken. Ja toch? Maar hij beleid nodig. Hij volk heeft baan nodig. Jaren nog. In een ziekenhuis, er is in de. Maar hij moet dat doen toch? Nou kijk, hij moet dat doen toch. Maar if
if je na president van Conre toch, je na paf Conre toch, want bij wijze van spreken toch, in de volksmond. Maar ja, je wordt niet gedragen door het volk, tenminste niet meer gedragen door een groot deel van het volk. Ik denk dat amang spanget en dan je tak, malino lop me. Dus if dem chin dede, of dem chino dede, of de libi, of de resident, of dressino de, toch, dan mi probleem moro, isabi toch? En daarom heb je het ook gezien, toch, er is een minister van Defensie, die heeft gewoon gezegd, nou, als je niet van de VAP houdt, dan stem je niet voor de VAP. Maar 5 jaar geleden, de periode tussen 2015 en 2020, was het dezezelfde minister Matura die huis aan huis ging. Die huis aan huis ging om mensen uit te nodigen om te stemmen voor de VAP. En nu kom je zeggen, nou als je niet van de VAP houdt, dan stem je niet voor de VAP. Dat wil zeggen, je geeft mij tenminste het gevoel van, oké, ik heb mijn doel bereikt. In 5 jaar, ik ben minister geworden. Ik heb een salaris opgebouwd. Wie weet wat je nog meer hebt en wat je meer hebt en wat niet. Toch dus in spamoro als je nou terug zou komen of niet. Ibumba is city. Ja toch? Money de. Ibrahim, mag ik een aanvulling hierop? Ja, natuurlijk. Look no brada. Het sansas malataki. De zogenaamde voor onafstem. VHP, ik denk dat ze hun doel bereikt hebben. Ja, ik denk dat ook. Omdat iedereen gaat voorbij aan het plan van de VHP, het 10-jarige plan. Juist. Die mannen zitten nou in het zadel. Omdat wat we zien, mami nou tak al aan zeggen, zou wij zien nou I know no. Een rechterlijke maar ik doe precies san awani. Juist. Ja toch. Sadema wani de man ik doe. Een rechterlijke macht. En no one man op hem voor tijdens marathon. Niemand. En dat maakt meteen de leerlingen toe. Meteen de studenten voor ADEC, isabito van de juridische faculteit, Guascoro, isabito, blijf het niet maar zoeken bij om advocaat te worden, ga een beetje hoger op, schrijf je in voor een radio-opleiding, isabito, go trouw notaris, gaan jullie in al die branches, want isab safe uiteindelijk, en dat is dat gevaarlijk, isabito, wat tak des aan het, ik ga mijn kop niet in het zand steken met een struisvogel, maar het is maar 99% één soort bevolkingsgroep die daar zit. En het is zeer gevaarlijk. Suriname heeft een multiculturele samenstelling. Maar je ziet meer één bevolkingsgroep die daar zit. Terecht ook, want zij de man naar de meeste mensen is zoeken ook tomorrow hey. Dus die andere bevolkingsgroepen, nu kunnen opkijken en zeggen van, hey, look nou de man dat pe, middenja, moest toekago moro fara ook toe, voor kom aan bod. Isabito, if we stuka ook toe jaba papira ving, denk ik ook dat uiteindelijk no maar sluiten. Want if je aba papira, you abi, mi abi, allemaal abi. Je moest maar door dat pe toch? Maar ja, dat gebeurt niet. De beste leermeester van Chan. 6 maanden de beste leermeester van Chan. Felician, hij is nog in leven. Ja toch? Felician NPS. NPS, ja toch? NPS na VHP altijd roken samen, altijd. En altijd de NPS bij de aan het bewind. VHP de aan het bewind. En de VHP bij de aan het bewind. Sarama bedoel, dan zit de Tori. Met Tegi Brada, mi kan takken en met takken en ook herhalen altijd. OWNV, VHP vernietiging. Bruinsteel, VHP vernietiging. SLM, de mijn vernietiging. Snap je toch? Alles aan de mijn rechterlijke macht. Dat denk ik maar bewandelen zijn in de anu toch. En nou die maar kiezen zijn in de anu ba. Dan nou de mij schrokken dat je dan mooi schakelen. Dus de maar schakelen uit de ba. De maar schakelen uit de ba. Omdat hij de biggest maar gewoon. Trouwens de biggest maar gewoon bij leren dat maar de beste wel scoren. Maar hoe je ziet maar de traan over de getak je maar brede je mooi paga. Dat dekbaar. Terwijl de Hindustani, de Baiwa is habitat. Ja. En ook is met toestaan. De Baiwa is zo denk je dat je go rond dat ra. Go rond dat go rond die go rond. Want de mabe sap sade wan in de ede. Juist, dat is een feit. En dat maakt mij gun. Mabe sabi. Meer gun de man. Omdat de man was scoren, de man teka lerifing. En als je teka lerifing, en toevallig Aladdin maar in je geleden teka lerifing, dan gun je. Dit moest de man eye openen, die den blakke man tak een was scoren. Het leven bestaat niet alleen voor make-up ching op jonge leeftijd. Sorry hè, omdat ik me kwalijk voor de standaard. Maar een was scoren zoeken jullie het hoger op. Zij die een kans hebben gehad om te gaan naar school, Biggie Brada even. Is dat beter? Zij die een kans hebben gehad voor was scoren. In was scoren, is dat beter? In doing, go. Dat met tegen alle de man. Want we leggen jongens ook toe uit hè.
Luku, Chan heeft goede adviseurs om zich heen. Jere. President Santoki heeft goede adviseurs om zich heen in vergelijking met die VP. Want Luku no, Chan, de man de bezig naar VP, tak vouwen schakelen man, die is uit juridisch. De adviseurs voor Chan Dikba bezig en met de huiswerk, tak vouwen zitten, vouwen klaar. En want, om die man in staat, like van Brada Oosburg, taking, Isabel toch, respect, ama taking, die man is een politieke ambtsdrager, dus om die man juridisch te vervolgen, moet je die man in staat van beschuldiging stellen. Dus dat want taki, het parlement, en dat gebeurt in het parlement. Maar Brunsie is ook in het parlement en NDP die naar oppositie. Dus minstens voor NDP heeft de stem voor of tegen. Brunsie is zo dom. Dan man kunt hij man zeggen, hij gaat niet. Dan brengt dat hij is het goede spoor. En pas dan man zeggen, het verzoek moet van buiten komen naar binnen. Nee. Ik ga niet. Met kom. Je zei dat ik me bouwen op. Ja, niet alles los je met geweld op. Niet alles los je met geweld op. Dus terugkomen, tak Chan de bezig bij de adviseurs van man, tak even schakelen maar uit. Dus even een loopboom. Terug de adviseur voor VP, toch? Bigger Roko. Tegen matak, dis nego. Maar ja, jouw minister dat je. Een minister voor je spul, dan sap garandeer niet eens afveilig. Maar no man draai niet eens van korps. Maar look at that. Een man voor mij, nou maar dan basis voor heer justitie. Heer justitie, ja. Maar de sadema edu nog kan. Maar ja, man heeft goede adviseurs. Wacht. Zomaar moet je opdracht nou voor het VP. If de man nog hier een opdracht. De man verzoeken maar voor contact. Hier een opdracht moet maar voor PG. Gewoon naar DNA. Juist. Dat DNA, ik is een opdracht dat we gaan die man in staat van beschuldiging stellen. Dat drapen, na nilak van nama pura amnesty tak basta, dan nama pura amnesty voor tak PG abi van Oudejaren. Dat baklari brada. Klari keba. Maar sana politiek gezien. Abok de ina parlement. Ina parlement. Minus heeft na 10 zetels de maar. Ja, maar dat moet je natuurlijk, maar het draagt van het begin verder want Abok altijd besteun aan VP. Alassane toch? Alassane. Dan nog VP elkaar Abok tak kunnen steunen want het steun van de voorraad. Dat doen. Mama Tura tak ik ba Brussel melde aan. Kijk, mi ano jurist is dat toch? Maar if mi no sabi, mi ano jurist, mi no sabi Oosburg leg maar toestaan uit. Maar if OM zijn karitak melde aan of je no melde aan, je hebt go melde die aan of je no aan. Maar die contact dem, contact je wel en. Maar dat kan maar die verhooging. No, we kan look nou na alale speki me bigete VP no de una geweld van Oudwere. No. Akonderen Bob. Om een jaar onafhankelijkheid, 50 jaar. 50 jaar onafhankelijkheid. Akonderen nog vooruit stref hier hè. Stref. Maar jij nou, ik hoop dat ik maar veiligheid wel loopt toe. Want je kom, dat je kan dat je dadelijk verkiezen nego door. Maar let op Kimbara die staki. Amang namelijk van VP drapen toch. Maar wa het bos man om me heen de plek zogenaamd Sabimana. Sadema te tegen man. Mina Sadema. Ja man dat is saberei bus. Mina broko no mama saberei bus. No man mijn vrede van mama la. Persoonlijk dat mijn vrede van man. No man op een mocht tegen man dat keren no dis no bunda. Dan moet hij het zelf oplossen toch? Ja toch? Dan moet hij dat is een advies. Dus ama moest melden aan, ama moet tagi. Nee, sama yang het dagelijk. Die man is het is een complot voor een man naar Chan. En ama takwan sani, asarat mi fen jammer wel gamang. Dat zo je ziet dat onderdag. Inama jepi, toch? Ik ben VP, ik verhoog mijn veiligheid. Asarat nooit enough betaken in de media. Nooit enough betaken. Wakti, VP is een politieke ambt, toch? Het is tijdelijk, want Suma ik garandeer je dat Baka 25. Nou, liep 25 mei, ook de eten toch? Baka verkiezings, Baka juli, want dan de mouse stem toch? In het parlement toch? Als samenstelling voor president, vicepresident. Suma ik garandeer je. Nee, maar Baka stemmen. Dat stemmen wij in de demo. In de demo. Klaar ik ba. Volgens vrij. Dat je nog melden aan. Dat je nog go.
Dan kon ik de wat ik deed, moet ik dus zoeken maar. Zo moet je opdracht dus zoeken maar. Semua mereka je opdracht. Saya noteren met hij ook kan ik nog. Want die gaat nog steeds president Ja, zijn, toch? natuurlijk. Ja, toch? Ja, natuurlijk. Zolang maar het Ja, draagt over. ja, toch? Ja, tuurlijk. Ja. En rechterlijke man, nog veranderd. Nou, Audace hem samenstellen. Ja, tuurlijk. Zolang een nieuwe regering nog contacteren op brada. Jullie mogen jullie biezen pakken en weggaan. En met tegen mevrouw Jannie Simons, wiens jongen de visman. Maar iedereen wil een coalitie. Maar no een coalitie naar een abop naar een. No. Dus nog alle trapje partij. Als we dat ons doen. Rechterlijke mag opruimen en een grondwettelijke herkenning voor de inheemse en de binnenlandbewoners. Dat moet nou eenmaal andermaal afgewerkt worden. No man, maar hey, die echte me want ik meeting, me want tak na asrana volk. Dat hey, te go stem toch met begi uno. Luku, jak mo pa oso denki dem chinfi. Misap ete bijna 5 jaar geleden, mama reis stop nam zei man wagira, maar denk aan toekomst van boy. Toevallig me ben dan op chimaf me op de arm hè. Dan me ben dan een stembureau gewoon een beetje gaan kletsen. Ja, maar denk aan toekomst van boy. Dan me tegen man, tak me nou hoop tak te VAP winnie, toch? Tak onvergita volk era, maar kon die net na de olifant. Me breed nooit me nog dat want ik heb niets daar te zoeken. Voor me zei a president er een magazijn gewoon. Je ziet het toch? Maar ja, look hoe ze dat man doen. Ik kon er nog go vooruit geen stap. En vooral de blakke man. Hey, sorry dat ik me takken tideren, maar de blakke man toch? Dat we go stem toch? Denk je, want jullie zijn de meest achtergestelde volk in Suriname, bevolkingsgroep in Suriname. Echt. Hoe gebruiken we de stem gewoon man? Ze kan bouwen op sa denken uno. Ano wan wolf sa ego rond in schaapskleding sa ook gewoon voor de gek die jullie knollen voor citroenen gaat komen verkopen. Toch om jullie voor de gek te houden, om jullie te zien als stemvee. En uiteindelijk hebben jullie er geen profijt van. Snap je toch? Aluguna brada, mensen, kan ik net volgen je rocket je jongen dus die business doen. Maar men volgen alles sani, want mij takwan sani on, ama taki on, fa kan tak matura win bouwte na in Paramaribo. Fa, ama tak fa asan dat kang, ano kang. Dat je zegt ik begin dan no tak yon, bungkusan efsayon. Bungkusan efsayon, brada tak malasik in Paramaribo, fu matura. En met taken toe, met taken baka. Demo kon je €50 gewoon stembiljet of sane. Mina sap sane van, mina sap fade sane gewoon stembiljet. A €50 yo nyamen tide nga mofo okaba. Maar denk je aan toekomst. Denken jullie verder dat je neus lang is. Snap je me? Denk out of the box. If you not sap out of the box, denk je biggie. Denken jullie groot. U zijn de chief nu was koro, oma, opa, if u begrijpt wat zo'n accident jong wang, met dem maar leggen uit. Want believe me, als aan ne god apere de mij roof, de mij verkracht, de mij kiri, de chimei te hossel. Het gaat totaal verkeerd. Isabi toch een clip bij Goron op Facebook, maar ik promote het gebruik van harddrugs of softdrugs of wat het ook mag zijn. En iedereen dans gewoon wat moreel verval. Wat zijn onze normen en waarden? Wat gebeurt er? Dan moet ik vallen. Atori zei je naar realiteit. Naar realiteit. Dat ze mij zingen zei bere, de man abop en zingen dat die brun zo ik een kans. Ik brada na dat. Zo de score masenongo. Ai. Zo de score masenongo na opa. Ja, maar is mijn kans in staan. Dan nog bij het jongen, die was mijn kans. Nou, man, in dat verstaan. Dan man dit doet aan het zo. Nou, pas je dat nu aan wakker. Dat nu aan doen, dat nu aan doen. Maar man, naar roof, als saka kon de tanga noop die de brada. Dan maar Panama zogenaamd van mango regel en een goud van de kar winnen en dan samen doen. Op een moment die hier dat de man karama ter een verantwoording dat samen doe. In doa roko toch? Zij doen in de 5 jaar van roko. Maar dan is het nooit maar samen zijn. Mina sabi, dan mag je dan belek VP.
een minister, een voorman, een raad van ministers. Dat is voor de vorm toch, broer? Dat is voor de vorm. Maar eens op z'n toe. We willen echt gewoon president toch? Gaan jullie investeren in die universiteit, in de Anton de Kom Universiteit? Gaan jullie investeren? Maar wat minister dat? Minister Riyad Nur Mohammed. Milanga you bet taksamo, you bet kami oso, I vergiti you naf kasaba olo mang, isap mi bet, isap mi ete toch? Manga you bet taki was toen DNA lid. Isabi toch, manga you bet taki, da mi te you tak, mi tegi, eerlijk tak, mino stem gi you. Mino stem VAP en mine stem toe, dus mino ma stem, mine stem. Oké. Maar lukunu, I beloof omeni dis dati, masa I doe. Next, doe je lekker zo'n docent voor adek. Je gaat staatsgebouwen verkopen. Wie heeft geld om staatsgebouwen te kopen? Nou, de mafie toch? Ja, de mafie, want ja, de rijke klasse, is dat toch? Als aan die voeren, al den, oké, kan de man goed op scoren. Maar ik denk echt, maar look nou brada, aan de one fasie. De man, kast men titel nog eens de maar ze allemaal domme massa. Domme massa. Is dat sana sani? Echt waar, brada. Is dat sana sani? Domme massa. Te imiti toch? Dat de man te tak luku, de man af Holland, de man gwa Holland, osa, blakaman, de man gwa Holland, de man ko play Holland man. Maar inderdaad, if je stukaja, we zien als stukaja, maar if je tanja, is dat moro de man dat want zeiden. Er in Suriname, de man leert voor lezen, de man leert dat strana de man de zo geïnteresseerd in familie uit. Wat er gebeurt daar in Suriname, ik kan niet Paramaribo, maar unuja na wereld weet we je zeepsa. We stap zeepsa. Je volgt alle soort nieuws, je hier alle soort nieuws, je volgt en je lezen, is dat beter, maar het gaat echt verkeerd. Is dat beter? En Lugono Asani ziet ook een nieuwe regering of wie soort regeringen komt. De man takik batak op blok 58 of wie sanen. De man serenkbaar. Seren in die zin dat de man potelijk onderpand. Apa money deh? Pamoni dong batisan. Wasabi. Is dat beter? Het is een teorie. De nieuwe regering zou komen ook. Bouta in een bedrijf van Alpha 82 toch? Met de man bedrijf van Alpha 2026 jaar, want geloof me, feitelijk aan alfabetisme, hè? Alfabetisme, ja. Toch? No, laten ze dat aanpakken, maar me zoeken moro hoger op de maatschappelijke ladder, want echte, nee, men neemt al genoegen, ja, me snappen, als ik queens alamang, isabito, als ik queens alamang, maar zoek het hoger op de maatschappelijke ladder, isabito, zoek het hoger op. Wanneer je in aanmerking kan komen bijvoorbeeld voor een studiebeurs, bijvoorbeeld omdat je voldoet aan de cijfers, dan no man fight you. If man fight you, dan onterecht en dan kan je kan het, hoe zeg je het, je kan het weer terug aanvechten. Maar if you not door dape om te vallen in die pot om gekwalificeerd te worden. Maar brada, volgens mij, je moet de geschiedenis daarvan weten. Ja toch? Voor een beurs gebeuren. Wat nou? Maar dankzij Dankzij Bouta, ja, dankzij Bouta met Bouta begin student gua Cuba fugostuka. Alle rassen. Passigi alaman, Servië, alla de konre dape amasen mango. Ja, terecht, want zei er kwam maar één soort bevolkingsgroep in aanmerking voor die privileges. Om tak voor de zand, het zijn feiten. Daarom met die voorzitter maar vraag, daarom met we tantaking. Die baas kon aan het bewinnen, baas naar bij de politicus, baas bij de vaderlandslievend. Juist. Die alledens mij naar konden. Japanese, Poli, Blakkamans, Indi. Alles maar bij mij toch. Hij heeft baas heeft een nationalistisch gevoel doen herleven in ons. Oké, want Chan loopt goed aan ons aan. Amante kan konden soms schuld. Amai herstel de foto voor afwas regering. Wacht die. Amanda gaat hoe. Dus economie, amai herstel. IMF. En ja, maar money dat je doet het goed. Het gaat beter met Suriname. IMF dat je oké, wat Amma moest doen aan die IMF dat je bijvoorbeeld subsidie moest mogen, bepaalde maatregelen maar moest steken om te kiezen money.
Check. Maar no, amatagi na herstel de probleem sa model sa afvolg met de king. En no, doordat ama herstel. Lekker. Cibara geef wat even. Maar sorry, dat is niet tegen maar ama die maat een goede leermeester. Saka. Venetian. Ama teki score Venetian. Sabi toch. Sa Venetian ben doen nadat ama se doen. Zogenaamd ama herstel. Ama herstel economie. Maar dat de bevolkingsstreng. De allemaal. Want te weten de mensen rekenen dat na blakama was hier. Maar Hindustani, Japanese, Indië, alles mij hier. Want de wand is maar het nog maar jang. Maar scan herstel. Sa kan herstel. Nee, maar Luko, Amas broer taken toe. Maar alla mange vieren, maar unom meka fout. Alla de man het op de man bordo paspoort. Vandaag of morgen gaat het niet goed. De man die in vliegtuig. Ja. Ik kon stuka ja, de man ze hebben pap. De zin dem kon stuka ja, ik kon isabeto. Ja, maar dat is de kleine groep. Dat is een kleine groep. Maar ja. ik heb het nou over de massa. De massa, ja, de massa. De massa van Hindustan, Japanen en Heemse. De mannen hebben boom. De man abe boene. De mannen hebben boom, brada. Maar Luko, kijk, ko go terug tapa atori bijvoorbeeld. Itaka mange herstel. Luko lek econoom, dan moeten we kijken naar de cijfers. Je kan niet zomaar iets komen verkondigen hier en dan berust het niet op waarheid. We moeten kijken naar de cijfers en we moeten altijd zoveel als mogelijk professioneel blijven. Snap je me? Die zijn brokobana tori, wegi. Maar laat Santoki komen, toch? Met die bewijzen van bureau staatsschuld, want je hebt bureau staatsschuld in Suriname. Van hey, kijk, dit heb ik afbetaald. Dit zijn nieuwe leningen en dit is voor 10 jaar, voor 20 jaar. Kom ons aantonen. Laat de centrale bank ook komen. Laat de centrale bank komen met de jaarverslagen. Ja toch? Laten ze komen met al dat soort verslagen. En het Algemeen Bureau voor de Statistiek ook. De inflatiecijfers. De que o Crabasia no sheng, Massa Pemba no sheng, Begadotia no sheng, Natambum Fuiala. Brada, no neem ik kwalijk. Met onderbreek me toe. Maar in een situatie dat na een structuur sanama City, ja toch? Maar ik doe precies sawani. Awani, No ja, want ze man een kalama ter verantwoording, brada. Ja toch? Ano kan? En de laatste maanden heeft de president bijna geen gebruik gemaakt van het parlement, hè? Amange tekwan besluit gewoon bij presidentieel besluit. Ja. Presidentieel. Ja, Ik ben je goed dat ik een decreet. Gewoon niet geen want decreet. Ja. Waarvoor is het parlement? Ja. Voor de vorm, daar heb je bepaalde gasten daar. Mino een kaart maar de mij gengeling. Is dat beter? Nou, zomaar dat je hebt een trouwe Queen of the East. Ja, mensen, ik ben in Nederland. Sorry voor de telefoontjes. Ik kan niet opnemen, ik heb het druk. Ja, ik werk. Maar je hebt Matthijs, voor mij en mijn ogen zijn de grootste slappelingen. Niet allemaal dan. De NDP'ers. Ja. Want de man het moest Charafaya die zogenaamd als opposanten, Ja. die regering. Juist. Alle deden maar bij Jaga heel oppositie voor NDP weer. Ja, En dat zou dan goed zijn. Met Juist. een tapje dat Dat- wat er hier gebeurt, kan niet. Kan niet. True. Toen kan Kara president kon je van maar kon je uitleggen. Maar dat kon. Maar ook toen had DNA voorzitter Rolong. Ja, natuurlijk. Ook toen had Marinus B. Ook toen DNA, want die man, die Maar ik kan Marinas bij naar meneer aan de badkant met Kara mata. Zei je? Dat voor zijde. Zei je? Toen de man bij de bezig met een wanika, weet ik veel, een ziekenhuis. Dan maar bij Rijksstradrappen. Dan maar bij tijden NDP'ers, misa badkuip zo met drappen. Ja, dat lukt Niet enorm. weten dat zo dom dat hij is. Juist. Maar dan gaat DR te zenden dat once aan die ding aanbouwen, je moet wachten voor ik het aan ik ba. Dat zijn ik Dat je een oordeel. Nee, maar hij kan niet helpen toch? Hij kan niet helpen. Hij kan niet helpen. Daarom zeg ik het ook. Jullie hoeven niet te stemmen. Jullie hoeven niet te stemmen voor de geel-zwarte partij, want ze hebben geen kader. We moeten realistisch blijven. Ze hebben geen kader. Ze kunnen het land niet opbouwen. De NDP heeft de beste leerschool. Ja toch? Ik ben NDP'er, toch? Maar ik zeg niet op wie jullie moeten stemmen. Maar als je gaat stemmen,
Bekijk alle zaken rationeel. Neem alles in overweging. De NDP heeft de beste leerschool. De NDP, de mensen binnen de NDP hebben leren denken door onze leider, door onze volksleider, onze volkspresident, hebben groot leren denken. Je kan niet gaan en komen zeggen van, hé, je bent vicepresident van het... Kijk naar Mungo. Waar Mungo? Guamungo. Mungo wa. Guamungo. Maar loes wat er in het VP. Je draait long toe. Mensen van de rotonde, nou rotonde de tapa ook of Mungo de dreigen. Even een vliegveld dat in mijn brief. Even doty zij trouwen dat. Toch als je die bermen langs de weg ziet, dan ben jij VP van. En dat toch de man. Aber bij Batak jong. VP moest komen. VP moest. Condusang. Maar jij nou, wacht. We doen tori mooi. Ja. Maar wat los maar de sang en privisa prins wat ik kijk sa. Wama registrate wale, sabi toch? Sot nee, want mina sama. Moeilijk is er nou. Luko, kijk. Nou, echt een moeilijk bra. Luko, zo lees mijn vraag, me schrijf af hè. Zo lees Luko precies zo, we tak voor Brunswijk, maar ook bij de VAPP die gasten, je hebt een minister Ori, ja maar tak aan professor. Professor, Sabi, een professor toch? Je bent professor, toch? Wanneer je als hoogleraar op de universiteit zit, dan ben je professor. Geen professor is een titel, maar een professor doseert. En dan zijn we samen je minister van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Dat je tak de soort achterbakse zang dat die tak alleen Hindustanen hebben het land helpen opbouwen en bla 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 bla. Daarna heb je andere Pralat Siudin. Die man is minister van LVV. Die man weet niet eens dat die man die standaarden om vis te exporteren, dat ze elk jaar geupgrade moeten worden, bijgewerkt moeten worden, toch om te voldoen. Nu is vis vanuit Suriname niet meer welkom in Frankrijk. Dan heb je andere daar, een Stanley Raghu Barsing. Die man kan uitleggen, ik heb geen geld. Mina sape mo fenamonis. Ik heb geen geld. Mina sape mo fenamonis. Maar met teken. Maar wanneer de president naar Dubai moet, dan komt die man jou bemoedigen en of dirigeren. Dat je, weet ik veel, $500,000 moet vrijmaken voor een dienstreis naar Dubai. Toch? Maar je hebt geen geld om te tekenen voor het ziekenhuis, voor AZP. Geef ze hun subsidie. Dan heb je andere Amar Ramadin. De moordenaar. Huisarts zijn. Moordenaar. Huisarts zijn en een ministerie runnen zijn twee verschillende dingen. Wereld van verschil. Snap je? Dan heb je wie nog meer? Heb je een Matura, een politiecommissaris. Ismail heeft geen kaas gegeten van de samenstelling van het Nationaal Leger, maar je zet haar daar. Je gaat naar het leger om te gaan vertellen, het leger zal nooit verraad plegen. Nee, maar het leger heeft dat niet nodig. Want ook zij voelen het, die arme soldaten. Soldaten, jullie zijn in het binnenland weer aan het detacheren. Die vrouwen van jullie lopen uit. Geloof me. Want jullie kunnen het niet permitteren om die vrouwen te onderhouden. Brada, je sprak ze net over Ramadan. De geschiedenis van Ramadan is de zogenaamde dochter. Want volgens mij, Amano, ik weet dat er. Want als dochter, zeg je toch, als arts, kotakasam, arts. Je bent in Suriname, je bent het hoofd van de hele medische wereld daar in Suriname. Snap je toch? Dan ga je een lading, een afgewezen medicijnen van Nederland krijgen. Dan ga je de Surinaamse volk dwingen. Voetek den sporten in de scheme. Brada, je bent een moordenaar, brada. Ja toch, je bent een moordenaar. Je bent een fucking moordenaar. Is jouw mens maar in de periode toch? Die als COVID begin. Ja. Nou, de regering Bouters hebben er aan bewerkt toch? Ja toch, Bouters heeft overgedragen met 3 COVID-doden. Die man kon ook samen. 3. De man ministerie van een zogenaamde land die na de man voor het bedrijfsleven. De man bedrijvenis man. Heb je andere minister, minister Riyad Noor Mohammed, hij zegt hij gaat het volk straffen. Ja, ik kan die man niet kwalijk, die man is een autist. Je moet kijken de hele manier hoe die man zich kleedt. Die man loopt met gebalde vuisten. Die man is een autist, ik kan niet helpen, geloof mij. Autistische trekkers zijn volgens mij op medische termen hoor. Autistisch. Die man is een autist. Die
man is en je moet lef hebben. Je moet lef hebben om bepaalde uitspraken te doen. Dat je zegt, je gaat het volk straffen. Want het volk moet voelen wat het is wanneer ze hebben gestemd voor wanbeleid. Wie ben jij? Wie ben jij? Ze weten algemene vrije geheime verkiezingen. Dan wil jij komen bepalen. Hé broer. Hey, deze mannen. Dan heb je andere Albert Ramdien, koning Ramdien. Die man reist van land tot land en vliegt en dit en dat. Echt, geloof me, als deze mannen terugkomen, geloof me, ik zeg iedereen die daar in Suriname is, die kan vertrekken jullie alsjeblieft, want het gaat nooit meer goed komen. Geloof me, niet met deze gasten aan het bewind. Brother, we hebben een grotere verrader tussen ons hoor. Wie? De Nederlandse regering. De Nederlandse regering hier aan de Noordzee, brother. We horen niets en ook niets van wat er Suriname nu op het ogenblik afgelopen 5 jaar is gebeurd. We horen niks. We horen niks. Alles ging maar om Bouterse. Alles ging maar om Bouterse. Bouterse moet uitgeschakeld worden. Bouterse moest dood. Bouterse komt niet terug. Hij komt niet terug. Wat we ook willen doen, Bouterse komt niet terug. Bouterse komt niet terug. Bouterse hield de ontwikkeling van het land achter. Ik wil nu zien, vandaag is hoeveel? 26 januari. Tussen 26 januari en 25 mei 2025 wil ik zien dat er 2000 woningen zijn gebouwd. Dat er 2000 woningen zijn gebouwd. Dat het academisch ziekenhuis genoeg medisch apparatuur heeft. Het Sint-Vincentius ziekenhuis. Dat het Wanica ziekenhuis helemaal geupgrade is enzovoorts. Want Bouterse hield de ontwikkeling van het land achter. Ik wil nu zien dat die brug die je bouwt over de weet ik veel, Saramaka-Dorstiek, dat die af is. En dat je er van het Hogereusstraat gaat verbreden. Dat je al deze infrastructurele projecten, toch, dat je ze tot ontwikkeling kan brengen. Want Bouterse hield de ontwikkeling van het land achter. Bouterse is er niet meer, hij komt ook niet terug. Wat we ook zouden willen doen, er is ook geen bedevaartsoord van Bouta, want hij is ook gecremeerd. Snap je me? Hij komt niet terug, bouw het land op. Ik kan me nog herinneren, Krishna Mathura, je bent nu minister van Defensie. Krishna Kumari Mathura, je bent nu minister van Defensie. Je was toen DNA-lid. En toen had je gezegd dat de regering alleen maar impopulistische programma's nu aan het uitvoeren is. Je had het over de regering Bouterse Adien. Toch? Want ze waren wegen aan het bouwen, dus infrastructurele projecten, scholen aan het renoveren, A, B, C en D tot en met Z. Maar jouw regering heeft dat niet gedaan. Helaas was het bij de NDP, was het voor jou impopulistische maatregelen, maar jouw regering heeft niets gedaan. Je zegt je bent aan het stabiliseren, je bent bezig met het monetair beleid. Maar ik kan het niet terugvinden in de koers, want de koers is niet eens tenminste omlaag gegaan van 35. Integendeel heb je het geld alleen maar gedevalueerd. Het monetair beleid van jullie is zwak. Is behoorlijk zwak. Nogmaals, het is zwak. Maar je zit maar te kijken, je zit maar te hurken en te bukken en te dieken in iemands anders achterwerk. Terwijl wanneer jij dat doet, dikken anderen ook in de jouwe. Maar ik zou wel wedstrijd Bouterse hebben met die transregering Bouterse. En wat moest stoppen hier, valt daar rommel die zie. Ja toch. Ik zou wel weten toch, mensen van mij kan morgen maar. Wat kan aan mijn idee? Wie heeft ervoor gezorgd dat de Mampura-wet en tegenhouden? Die ene man met die dikke bril toch? Nee, NPS naar VHP. Oh ja, een dik bril, een Gayadien. Oh, al dat soort gasten heb je een Mahinder Yogi die komt uitleggen, VHP. Die mannen zijn allemaal racisten. Ja man. Zijn racisten. En dan begrijp je toch, maar ik toen zo'n regering, dan heb je laf naar hem. Die mannen zijn racisten met hoofdletter R. Want als je in deze moderne tijd nog zit te denken van hey, koelie blakkaman, dan ben je blijven vaststeken in de tijd. Want we leven in een multiculturele samenstelling. Ja, die coolies nemen ook blakkaman om kinderen te verwekken en omgekeerd. En kom hier kijken hoe de moderne Hindustanen leven. Dan ga je zelf zien dat jullie daar die zo denken op dat niveau, mensen als die gasten van de VHP, dat jullie zijn blijven vaststeken, man. We zijn één. We zijn allemaal één. Maar als jullie dat niet doorhebben, dan zijn jullie echt blijven vaststeken, man. Weet je wat ik wil zeggen? Trouwens, tegen mij we toch zo, snap je dat? Dan denk ik dat we zijn anders, we denken anders.
We denken niet anders. We denken verder dan jullie, want de familie toch ja. Snap je toch? Kan er maar weer dat te elkaar maar poli na ngabai en maar brengen dat jongen deze man is een racist. Kan hem op de morelijk unu. Kan hem te misschien wel varen met jongen open. Jullie wat op zijn open ten nooit. Ja toch, maar ja, tenminste ik ben half Hindustan en ik praat ook Hindustans. Ham samjele Hindustani. Kakere toe. Toen samje bati Hindustani of toen na samje bati Hindustani. Toch, ik versta Hindustans, ik praat ook Hindustans, vloeiend ook. Isabi toch, maar we moeten die dingen zeggen zoals ze zijn. We zijn allemaal één. We zijn allemaal één. En dat begrijpt men niet. Dat begrijpt men helemaal niet. En deze president doet er alles aan om ons te scheiden. VAP toch verdeeld en heerspolitiek. Ik krijg niet over dat ik niet zo lang verdeeld en heerspolitiek. Dat is maar in een taal. Dat is maar zo'n takkie. Tegen ding. Isabi toch? Loopt allemaal in Suriname. Omdat die bouwt leren takkie. En dat loopt niet. Lop a kondre na des masalina. Lop treti. Dat een afanoor. En mijn lop de. Kan de afstap zo aan. Mijn stap tak het misschien was maar para strati. Hun is dan af Japanese. Nu wel draai looking. Omdat zo mi gro, zo mi leri. Maar mijn beetje. Saka tussen de minata. Met des mas tak hier look. Ja toch mina afu Hindustan. Ik ben nou akuli maar nou bulangan no so. Ja toch. Ja toch we takser nami ham samjile Hindustani sunna ja ham toke chaila kafri Hindustani we zijn allemaal één om het zo uit te drukken. Ik hou van de neger, ik hou van de Hindustan. We zijn allemaal één. Ja, één. Ja. Jullie hebben het gezien, het is niet zo dat een racist ja, no. Oppo, dat heb sa. We zijn één, we naar Sranamas, maar jullie staan niet Creolen allemaal, we naar Sranas, maar bij elkaar. Ja toch, uno naar Sranas, maar ham nabis waskere, tak uno allemaal dapat tak unde gescheiden, uno naar wang. Je zou toch, ham nabis waskere betekent, ik geloof het niet dat we gescheiden leven, we zijn allemaal één. Ja toch. Oké, maar het wordt volgens de situatie nou, hè. Weet je dat hij verkiezingen komen, dus maar wat straat die nou, hè? Abra broodjes, maar we beginnen waka. Op campagne. Een campagne begin, het gaat loskomen. Verleden was gewoon toe klappen. Mama, heb je het gezien? Nou, ik ga losbranden. Omdat die, ik zou het dat je toch, tijd kwansani. Moet het niet maar van één kant horen. Juist. Je moet van 3-4 kanten horen. Ja, dan neem je eigen denken en besluiten. Samsa. Niet meer dan een afvalslezing, toch? Miluka manam. Tak je afvalsam. Kom meer aan klaar daarmee. Tak no, dat kan. Dan gaan we zeggen, oren en is dat niet man. Gaya na man, amai tak 73 jaar. Yo man, nak me. Dan prijs ik no, als koud is no, ano kan. Maar die missie, het tegenovergestelde aan boy voor deze tegen dat. En maar go interview in Krasma, die bij de nat beertje. Dus maar te geven een heel traag verhaal. Dat vast van man, dat man nakama. Maar het je op, ik hoor grap schoten naar boven, en zeg schoten. Brada, no toch. Ja toch. En je kan professeren van schoten zo. Ook toen. We zien ouro, brada. We zien ouro, je kan professeren. Je kan professeren, nou, ben je wat, dan zou ik naar je weet je mee. En je dat. Ja toch, tuurlijk. Je kan professeren. 2-3 kan horen, brada. Atori nou, wat kan en dat vind ik spijtig. Ja toch, en de man potakel buiten functie. De man potama buiten functie hangende het onderzoek. Maar mi etagen toe van Luku die amanawa ouderen tussen uno. Inaf beklapa man, maar jullie ouderen im safa im chari schreef ook toe na je echara skoutu ook toe. Igos pamama or nekra. E fasane mere dade ma amana be one packet of sang. Mino sapsane samsana san of sa, maar as koutu na beklapa ma barkabai. Yusref bem sap ook toe tak inom bem nakama, inom bem spamama or ne bosu ook toe. Amana skoutu. Amana skoutu brada. Amana web. Isabi toch. Maar ja. Als aan het aanvallen zijn die zijde, maar om te zien, een nieuws jongen, fire kies een nieuws. Ja toch. Dus dat de journalist en actie meerdere mensen. Ja. Ja toch?
Dus in het tori, men het harder werk. Moet je wel afmaken gelijk. Wil mama van behandelen tori. Maar als je rustig zal met die fama, de kiezen klas fama, de kiezen van, dan mag je naar trassie, dan mag je architect. Dan mag architect, dan mag je moet dat dan use racing, dan heb je krompen verstaan. Ik had een conclusie dat we kunnen baren. En de boom zei doe. Want dat volgens mij allemaal bedroegen bij. Allemaal bedroegen. Dan mag je takken, libatori, maar je wakker gooi, ja. Want dat met tijd, dat meneer drinkt zo veel. Dan mag fado. Luku, alcohol, no. Alcohol nou wat tof sani. Alcohol tof sani, oké. Maar je ziet nou, dat is maar Wakano, je hebt NDP, de Mauwasstraat, VAP, Wasstraat, je ziet ook, dat is maar dat loopt door. Ja toch? Bedankt, weet je wel. Het moet netjes gaan. Natuurlijk, geordend. En als je dat maar dat doen, dat hoeven we niet. Gewoon netjes. Nee, kwestie, look on brada. Wij zijn allemaal mensen. Zijn mensen, Surinamers. If you sabi, als regeringsleden sabi, wij gaan om naar het publiek, naar het volk, is sabi. Dat is een ding, je kan wakker gaan naar Maduro. Ik sabi basamo tegen, dat look on loop door. Dat weet je niet, doorlopen, je wil een praatje maken, voegen, leg maar uit, de rommel. Voegen verdedigen, wanbeleid. En dat kan toch? Maar los daarvan met Tagento, we zijn allemaal Surinamers. Toch? We zijn allemaal Surinamers. En ja, wie is naar NDP kom, wie is naar VAP kom, wie is naar NPF. If you vindt dat you aan een politieke organisatie dat you know de eens naar de man. Zeg de man, make de man waka go door. If de man nou waka go door, ook toe, dan met de man de propagandamaker, de veldwerk. If you nou waka go door, was maar bank ouro urine tapi of sang. Look at the if NDP is gonna in een bolwerk voor VAP. Zeg de VAP. Zeg de VAP. Waka door. NDP, waka door. Precies. En man is VAP, ben ik dat ook. Nog erbij in het parlement, de kan dus en nog erbij, Sumano sabi. Ik heb zoveel veiligheidsmannen daar gezien, hè. Dus je gaat met dat volk, hè. Maar iedereen ready steady naar onzichtbare en onzichtbare onveiligheidsmannen, hè. Want de man verraden de man schreef. Alla de man, je ziet de man daar, de man kanu. Je ziet de jezelf voor hem van kanu. En je ziet ook tot dat, dus even van calamiteiten dat we springen in. No. En volgens mij zijn ze zo dom, want volgens mij is dit zo voorspelbaar. Je ziet de man aan op je rug, dat is naar de migribaka. Ja, toch, toch. Trouw, ja, maar ook toe terugkomen op akkel, als koutus a klap akkel, hè. Ja. Maar wie is naar Europa, de man op klap akkel? No. De man op klap akkel. Maar vrede pas aan, de man op vrede. Iemand inefficiënte kan de in besopen toestand, dat in een klap akkel ook. In een klap akkel ook. Maar boy, dat is bijna maar een klap. Boy, is dat weer toch? Dus ik ga het ook onze politieambtenaren of wat ze ook mogen zijn, padvinders, weet ik veel. Die mannen moeten ook wel gaan letten op hun manier van gedragen naar het volk toe. En het trainen voor de man volgens mij dat je als het ware wie zo'n burger tegen je. Je moet het gewoon aanhoren. Je moet het gewoon kunnen aanhoren. Lange burger als kind. Want ze de mannen tegen de kill, ja zo. Hey, brother. Toch? Maar je moet het gewoon kunnen aanhoren. Ja. En die agenten, ze zijn zo arrogant. Ja, ik ben agent, niemand mag wat zeggen. Maar leg gewoon eens uit. De regering komt met een wet. Want bij het uitvoeren van je shift heb je een wapen. Wanneer je shift afgelopen is, je gaat naar huis. Zet je wapen in die locker. Dan gaan jullie een verschil zien. Tuurlijk. Ja. Want no de allemaal vallen toch? Allemaal vallen no toch? Ja, want je hebt gong, je hebt kanu, je rijden, die zie je, dat die. Maar kom met een nieuwe wet, een nieuwe regel. Van na je shift, toch? Wapen inleveren. Want men zegt, je bent 2 keer burger en 1 maal politieagent. Ja. Dus dan zullen we zien. Dan zullen we andere gedragscode zien. Oké, mensen. Jullie zitten ook in Broko Bana Tori. Dus zullen zien als ik Gualo doe dat naar Broko Bana. Broko. Maar loop naar brada. Maar tak mo araw uru tori ka door zijn bakara. En de mans roeren aan over de diaspora.
Maar we hebben diaspora en die omdat je look brada, ik vergeet niet wat de diaspora met onze zus, mevrouw Roemer, gedaan hebben hier in Nederland. Is dat wat dat toch? Ah ja, ongeveer. Is dat wat brada? Ja, toch. Afroben kies een onderscheiding voor België, van konings voor België. Ja. Dat diaspora regeert ook daar, brada, met Nora Libeyer op de voorgrond. Ai, regering. En no vergeet je dat? Aberiaan gemengde diaspora. Leg voor de gemengde internaat, na zo'n gemengde diaspora. De man die dat vrouw nooit kiest en onderscheiden. En waarom? Omdat dat vrouw kaart buiten ze in een mofo. Hé brada, dus met tegen elkaar. We roko leg van buiten taki. We roko na des massa dena internaat. Hindustani, Plakamang, Japanese, Indi, nanga de man omroko bouwakkonden des nation. De witman, wat de man tegenwoordig nou ook toe een deel voor de bevolking. Ja, toch. Dus een spannende diaspora, als je een compleet diaspora gaat, lever die boeken en tak in een boeken moro. Ja toch? Dat je kan niet Mastranama. Dat met teki de, kan om in de bakken. Misap tak ya Mastranama. Maar veel bakken hadden we boeken berada. Grappenmaker. Nou, met tegen eerlijk, dus dat nek mine, temi dasrana, mine bemoeien naar niks. Want mine liefde drapen, mine vier is mijn vier drapen. Punt uit, klaar, skis. Ja. Oké, we stellen een vraag banga, want brana sausi u da broko bana tori taki. Dus wat doe tori? Minister van Justitie. Hoe zie dat hij amas dan voor jaar ik bij 5 jaar. Maar dan nou, wat onder minister komt. Zijde wat onder minister komt. Naar justitie? Minder de op de hoogte jong, voor onder minister. Hier tori dat hij? Ja, brada, echt mina dat is nou abo per mina walas miten aan. No, mina walas miten aan kan. Luko na 4 jaar lang afu amas doen dat. Temi sama itu. Maar onder minister na be kon de maar be ka sena man go support gewoon tra minister. Ja, want sa amoxie edu. Sa amang edu. Arrogantie, journalist lomita man luka man bigi board. En kimbara no vergeet dat sama do ya. Bijna maar met kera vrouw ya. Ja toch? Is apa vrouw toch? Mevrouw Asawini. Ja toch? Maar dat is sama do drape. Sama do. Ik denk dat je sena vrouw was Frans. En na brada. Boy. Ja, maar dat is zo talentief. Boy. Ting. Dat is strafting als aan amoxie doet. Ik kan stellen je een vraag. Ja. Kan je iets goeds opnoemen dat de VAP heeft gedaan? Brada, no. Ik kan maar alleen maar negatieve dingen van die mannen vragen. Oké, er is niets. Er is niets. Next de mannen doen. De man haal gotro op. De man haal een single op na kande na Pat Fawanika, een principe. Maar meer dan de man bouwt 350. Sam. De man moest bouwen, de man is een plicht en ze moeten die woningen bouwen. Maar kunnen we bouwen? Ze moeten die woningen bouwen, maar volk, als die woningen nou gebouwd zijn of niet, sturen jullie deze gasten toch naar huis. Maar waar gaan ze beginnen met bouwen? Dat hebben ze niet gezegd. Dat hebben ze niet gezegd. Kunnen mensen beginnen aan zijn? Dan zijn we gaan niet keren. No one trapper of Wanika. Nee, maar niet eens drama man begin. True. Niet eens drama man begin. Ik ben aan het zeggen, maar lopen aan gewoon vast met volkspolitiek. Maar man is dat kat, Sandrika Persat Santoki. De man is gewoon een gangster. Ama een gangster bara. De man beetje allemaal zo hey, politiecommissaris. Maar nooit is hij toch naar gelang aan mijn idee, aan mijn doe dat hij. Zuma? Ah ja, leuk. Ja, maar natuurlijk. Ja, natuurlijk. Venetiaan, als het ware, Venetiaan beplay en Ronnie Brunswijk. Want Venetiaan draagt de NPS'ers op voor de steun aan mijn bakken. Hé brada, nou wat zou die bezig zijn? Maar even wat kan gaan Venetiaan doen? No man! No. Uno waren net voor NPS. Wacht. Ik denk Venetiaan dat Tangano ente ya hindi man nafakan. Ama about tak. Ja, maar met Takasani was gewoon 2 jaar geleden of zo, maar met Takasani. No, wat dat baka. Ama about tak. Blijven steken. Daarom zeg ik, vertrouw jullie de NPS niet.
Vincent is buiten steken. Hij heeft haat. Vertrouwen jullie de NPS niet? Om dat puntje bij paaltje kan de NPS toch weer zeggen na de verkiezingsuitslag. Toch? Van hey, weet je, we gaan toch weer werken met de VAP, want we hebben een historische band, een verbroederingsband, bla bla bla, 40 jaar verbroederingspolitiek, bla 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 bla. Vertrouwen jullie de NPS niet? De NPS is niet te vertrouwen. En zolang, met alle respect, we beginnen langer Libiga, maar zolang ex-president Venetian Dalibi ete, a denkwijze in VAP nou veranderen, want amang bepaald ete zijn kamp staan, want amana erevoorzitter is dat weet toch? Vertrouwen jullie de NPS niet? En de NPS ligt van een grote manier is. We hebben allemaal respect voor onze ouderen. Juist. Maar hier in de brada, we tegen wat trapjes aan je bakken. Maar niet moeilijk. Dus je had een interview voor mevrouw Edner verleden naar Lim. Hij lachen, dat men lukken naar mijn saren, zijn naar mijn saren. Omdat mijn bigi man para, mijn lobby alasma. Is dat toch? Mevrouw Edner, Patricia Edner. In dat doen festisma, doen in die camera, de biggie meneer Bouterse, vergiffenis. Ai. Voor de Sansei betekenen in het parlement afgesprek kosten. Want ik denk dat nou deze de waarheid, voor een man die ben lang ik kruis de Bouterse, meneer Sandirika Persat van Toki. Snap je toch? Nou, een realiteit is zo die bakatak lukken nou. Ik denk dat ik een sneaky bij te maken, maar dan een bomma bij te maken. Nou, anaconda. Anaconda, want Bouterse, alle die bij die geren man, maar met tegen. Is dat van mijn Bouterse bij elkaar, toch? Is dat van mijn Bouterse bij elkaar? Hoe je nou? No. Ati Brown. Ati Brown, ai. En ik heb de biggest man voor bij elkaar, Ati Brown. Dit is nou een cultuur, brada. Je cultuur, brada. Hoe dat teamboy, dat teammeisje, je die geri, maar ik look at ma. Ati Brown. Nou, dat Bouterse bij tegen Edner. Miss Ati Brown. Dan had ik aan mij look very gay, maar prestatie. Je weet niet, tien, toen ik lobby, toen ik gay aan mij. Tak aan het true, mevrouw Edner. Tak aan het true. Maar van veel, ik ga ook niet volgen, sanitair. Ik ga nou, ik kies een stress, maar een stress, ja. Meneer, aan Belfort, een bekende batak, look nou, volgens mij, als ik maar aan bedenen niet, maar naar de vrede tak dat het. Want kan je nog steeds niet aan bedenen. Sama dat je naar Belfort tak is, maar aan bedenen. Nee, als ik ja, maar dat gewoon. Nou, maar even mina de mami bobo dank gewoon voor politiek, hè. Nou, zo als ik mijn mening, mijn bobo dank gewoon doe afstand. Maar ik denk dat meneer Belfort. Ik zeg het ook. Ik kan het ook naar mijn NDP. Ik zeg van NDP dat. Maar vergeef je gewoon naar mij tegen. Juist. Je hebt kennis, Belly. Je hebt kennis. Belly na man, die bar tegen de hoogrimaat. Je hebt een komelo aan jaren. En de man bekomt er aan. Dis ne karde ogriman niet is komel de aan. Dis het je na mij tegen maar capaciteit la pero kan ook zeggen. Maar ja. Ja, na voor de hoogrimaat. Na even job is wat dan is job om op te bot. Ja, Tori, tuurlijk. Ja, mensen, hoe gaat Tori? Ik ga al ja, cultuur speciaal voor jou natuurlijk. En nou, Brokobana kita ja. Stukjes aan de Wedoro, Akabafu, Delide. Zijn er nog dingen die gezegd moeten worden? Itakero, dat die het want wat toestaan hebt, zijn we Nou, gewoon mee aan sluit af. En mee aan tak naar een volk. Toch voor mij, dit is het. Wanneer jullie gaan stemmen, denken jullie rationeel. Niet meer looking van mijn takken in Engelse taal. Ja toch? Terwijl we stem, denk je. A toekomst voor de jongen, a toekomst voor UNO, want zolang je leeft heb je nog een toekomst, toch? Hoe denk je a toekomst? Dat je opbouw van Conre, dat no man. Van akang, dat NDP na enige partij, sabou, a broodje, abra de Suriname rivier, toch? En de man komt terug, de man gaat. En geen enkele andere regering heeft nog een andere brug gebouwd. En dat het weer de NDP is, de Nyandringi partij, ja, zoals jullie die partij noemen, weer moet komen om ontwikkeling te brengen. Denken jullie aan de ontwikkeling van het land? Hoe kan het zo zijn dat een regering zit die zegt dat hij 2 bruggen gaat bouwen, 1 over de quarantaine en eentje over de Marawijnenrivier, maar dat
in bijna 5 jaar, toch, die bruggen nog steeds niet zijn gekomen. Maar de NDP dat wel kan doen in 2 jaar om 2 bruggen te bouwen. Hoe komt het over diezelfde bruggen reden jullie politieke leiders van de tegenstanders, de opponents, over die bruggen om propaganda te gaan maken? Want jullie gaan naar Nikeri, toch? Jullie gaan naar Nikeri, jullie gaan ook naar Albina, toch? Maar zien jullie de wegen? Hoe moet het zo zijn dat er een regering zit die geen woningen heeft gebouwd? Maar de NDP weer moet komen om woningen te bouwen. Nemen jullie dit alles in overwegingen? Weet aan wie je stem gaat geven. Mino kan tegen op zomaar in stem. Maar nemen jullie al deze dingen in overweging. En stem niet op basis van etniciteit of kleur. Maar stem voor ontwikkeling. Want ontwikkeling heeft het land Suriname nodig. Want Theo Kong... en laatst misschien was het op Facebook om even af te wijken was maar taki na te reizen guadoro si kondre neo si fasrana achterlijk als aan het natuur. Het is pijnlijk, maar het is een feit hè. Nou een echte feit dat je tak stranang tabaka te maar ja weten jullie op wie jullie gaan stemmen. Dat was beter mensen hoe je dat Tori beter ja. Vandaag heeft dit ook kenbaar gemaakt. Amana Afu, Helistani, Afu, Crioro. Es discriminatie na lobby no zo. We willen het beste voor het land. Dus beter dat je ook op Rasa Makandra en weet op wie je gaat stemmen. Ja, Meneer King, ja, Juro Long. Nou, Tori dit hè? Juro, eigenlijk ben ik ook ja, dus eigenlijk naar school je kan me kopen maar ik doe maar voor de heren Israël. Tori, maar gelukkig is er, ja, maar 1 vinger lang. Maar waarom ik kijk, Tori dit hè? Maar taki Tori. Hier no brada, lek fapchi brada taki, isabi tau. Hier nang wala malana wang. En aan mijn vrede, aan het vrede, aan de voorzichtig in zijn bewoordingen. Maar me het begi alle bevolkingsgroep naar Israël. Denk die met play slim stemmers, denk die dat ongekocht is heb je toch? Met 50 euro. Met 50 euro is heb je toch? Ongestempeld NDP bakken aan maakt. Want amas karon tu sani. Maar mi ben dan Israël die maar ben met zwarte Hovenburgstraat. Voor Gravenstraat die gemit Bolenpad. Is dat wat is dat no? Ja toch? De man met heel straat die drapen. Nanga zeeweg, nanga... Ja toch? Saramaka-straat, looppad, alles. Ja, alles toch? aan NDP. Dus met begi, na begi met begi ombra nanga sa. Den kon pitching nanga pitching die moest koiten. Vooral uno dino dena top. Want amasa, dat na uno en dat na me toe. Dus met begi dat je een pot NDP wanneer morete. Eigenlijk na garasres, dus me abbreviare spiritueel na garasres potjan kutan ni di geso na nga ono so tak lukono trafas de en a trafas bij de NDP en a NDP bij de baas en met beginning of NDP terwijl doen tori un karamaning un kar engning en un gomore te keren straat te keren en a trobi me se no go sugara mogo tega hindi stani brada ungo tega yang pane brada na ala dinende na ina partij keba zabita begi den tak lukono stem die uno want otjara verandering kom alasana manis nak broko zogenaamd aboni die mijn laatste woord lukono EMF no one safe grond tapu EMF do dubung no one safe grond tapu IMF no dubung nanga Wereldbank tenaman koni konre na vernietig je kondre tegen je tak lukono je burger mag nyang, je burger mag op een veiligheid, je burger mag op gezondheid, je burger mag op niks. Libiding, dat naar EMF. En Anna, kan best precies, want dat met dat EMF, want als dat precies zou doen, als dat precies zou doen in de bakkeide. Een 10-jarige plan, de volgens mij volbracht. Dus dat de man het nou, dus dat top voor VAP. En dan ben je staan de of mijn Japan is of mijn inheemse. No, en dan umetaki. A top voor VAP. De man die hebben biggie money. Dan de man die hebben een biggie bedrijf. Dan de man die hoort allemaal baka. Ja toch? Dan de man die hoort allemaal baka. Me was een pokoe. A pokoe is na papa touwtje ben zingen en dan was voor de laatste pokoe uit het laatste album van man. En me dat nog motiveerde, maar voor met 25 mei
Maar no singi man, maar me proberen, je sabi toch? Apoko het is apoko e goso. Mate you look a grunt of this finish something you ne sap more fa fi bijangeng. Je actie schrift nanga suma yo dwing en if yanga den dwing if un samekeng. Something you schrift no sap more pe yo begin pe yo ba anga if yo mekeng. Mana tranga you schrift fi fupsa den ten figo mitanga ten king. Something a gers leki legi. Something a gersina seigi, something a gersalibi no megi, ma something na bribi no lasi. Bika wangado da look to the lukui, en na emeka teng teng e chari. Na ena wan de cha whip sa den ten horwi ni teng, mek umeken ten so. Yaman. Krati brother, na so lobby. Brother. Ja toch. Yes. Ja, man. Ja, zie je man, joh. En tegen na moxie na dogla. En is kan niet blakken man. Mooi gesproken, mooi gezongen mensen. Jullie hebben gezien hier cultuur speciaal voor jou. En wij blijven komen, want Sanep zijn akkoord en men moet het weten. Tuurlijk, als jij ook wat wil vertellen, je dacht je ook binnen de ESA aan de man, je bent van harte welkom hier in de studio. Je mag tegenover King, de heer King komen zitten naar Betaja, kan je wat takwantoren aan de man toe, dat je nou ik zie het zo. Tuurlijk, je bent van, nee, je want gewoon debat naar meneer King, kan je gewoon debat naar Beta. Kom maar. We willen nodig je uit. Lukken kan je even naar zijn ubofeti, maar jouw neef. Jouw neef, ja, dat is een lobby. Tuurlijk, het is iedereen heeft een mening. Wie zegt dat je stemt op VHP, het is je goed recht. Ja? Je snapt zo, je stemt op ABOP, het is je goed recht. Alleen, kijk, je moet het kunnen onderbouwen, waarom doe je dat? Jij moet weten van, ik doe dat niet, nou, ik zie dat. Misschien heb jij het goed, kan hij doet het goed voor jou, je gaat dat aan jou vinden, je dressie kan hij. Maar kan dat raman even een dressie, waardoor dat nog wat je moest gaan. En de mensen komen bakken, is dat het ook? Allemaal een partijtje op India kono. Ik ben van een massa van die Asadi, maar met dat Asadi. Asadi blak. Maar hey, semua ni kan ya. Nana apa pasanya nana de benalan bawon. Met barunu. Maar semua ikut tekannya, iedereen. Mina sabi, desma mina go take the packet. Nou, bepaalde groepen zijn. De man zijn aan yang wat tapse. Go tapse. Zijn men na product paramaribo. Dat mij zo veel amatak jong. Marion, normaliter awal relief van buiten, maar dit is na black man. Dat is true jong. Mina sabi. Lugo ondig dat toch? De master night taken. De master night taken. Uno sabi na de mata ken na true. Wala sa ode. Yes, toch. Yo, dus binnen sabi van true, maar dan film ik wel gaan ode. Lugo brother, maar mina sabi, dus volgens mij onreken tak de man dong, maar de man dong. Voor je kan zijn tekening India die het pina. Alla de kondre India bijna e pina. Ai. Senen go dape toch. Maar je want sentek pakket nomo of India. Je sentek medicijnen, de medicijnen bij verval. Je vernietigt de medicijn. Wie weet zijn er ook al een paar in omloop. Toch in omloop gebracht. Ja toch? Ja mensen, dat negi, Hindustani, Japanese, onoke teka pakket jara. Blagama mo rekval, onoke teka pakket, wo klari. Maar je sana sana angre kiri. No. Foya lang yo na drimu na mali bera ali tay de mano dere na matay de bere no de mana bere moro Ja toch. Bom brana sa kijkers van Cultural TV asana Brokobana en in Brokobana tore taki dus usap pasanego het is een Brokobana show pe zo lees je sana taki pe ding en wel de waarheid. Maar wel de waarheid, maar sorry, zie je. Wel de waarheid. Alles zo dat je kan nagekeken en nagecheckt worden. Unele. Maar sana Brokobana. Brokobaskita. Ja toch. Oké mensen, dit was het weer Cultuur TV speciaal voor jou hier te Rotterdam. We danken Grand Tangi voor het kijken. Natuurlijk, blijf ons vertellen, noem het maar op.
Want wij zijn er speciaal voor jou. En dit is maar, omdat ik ati brongera. Una bradangasa. En kan we nog demora, maar beta dete. Beta jongen heeft draai kom bakken voor je pie. En natuurlijk we zijn er voor jullie. Dus nogmaals, if you want one tori, bel, noem het maar op, onderin, comment, ik kan die tori. Wij zijn er, we lezen het. En we gaan, ja, Tralita, we kunnen tapu bakken. En als je in de studio wil komen, bel. Beter wacht je of de heeft. Goed mensen, dit was het weer. Dan gaan we zo lobby. Bakken wij dan kona in Jan Presiri. Zo is dat. Zo lobby de ja. Dan gaan we lobby. Goed, dat was het weer. En dan ga ik tot de volgende keer. Hè? Abon, ciao. Ciao. Suriname altijd dichtbij, je sap vat toch? In Meati, Srana. Suriname altijd dichtbij, je sap vat toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No hornot lo tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland, yeah. www.culturo.com for the generation then.